Alleen naar de dokterspraktijk als het niet anders kan. Maar de rest van de consulten zoveel mogelijk via het computerscherm. Dat is de insteek van 2 Vlissingse huisartsen die nu samen een digitale praktijk openen. En verder in deze Zeeland nu. Scholieren oefenen voor het EGI. En Zeeuwen op de lijst tegen wil en dank. Goedenavond. Om patiënten die wachten op een huisarts te helpen, hebben 2 huisartsen in Vlissingen de handen ineengeslagen. Ze hebben naast hun bestaande praktijk een nieuwe opgestart. In eerste instantie voor patiënten in de omgeving van Vlissingen. En het gaat om een zogeheten nulpraktijk. Die start dus met 0 patiënten. De nieuwe praktijk is geen klassieke huisartsenpraktijk, zoals hier. De nieuwe praktijk zit hierin, digitaal dus. Opgezet door 2 huisartsen van een bestaande praktijk die hiermee een kans zien. En die hebben nogal wat redenen voor een digitale praktijk. Behalve dat artsen flexibeler kunnen werken en meer mensen kunnen helpen. Gemiddeld doen we tussen de 30 en de 40 consulten per dag. En ik denk dat we wel terug kunnen naar een stuk of 10 die we werkelijk moeten zien. En alle andere dingen kunnen we denk ik heel goed digitaal afhandelen. Levert het ook voordelen op voor de patiënt. Je kan elk moment van de dag je klacht indienen, je vragen stellen. Je krijgt binnen 24 uur een antwoord, waar je ook bent. En het gros van de klachten kunnen we gewoon afhandelen terwijl jij nog aan het werk bent of gewoon thuis bent. Zonder dat je oppas hoeft te regelen, zonder dat je met je auto voor de open brug hoeft te staan. Goedemiddag. Goedemiddag. We hadden elkaar al een keer eerder gezien, hè? Ja. En ik was heel erg benieuwd naar hoe het nu ging. En de andere kant op. Alles verloopt dus digitaal, van inschrijving tot consult en van doktersadvies tot recept. Alleen als het echt nodig is, kun je bij een van de aangesloten huisartsen terecht. Natuurlijk zijn er ook een heleboel klachten die helemaal niet digitaal lukken. Bijvoorbeeld als je buikpijn hebt. Maar ook als je een urineweginfectie hebt, dan zullen we echt wel je urine na moeten kijken. Dat lukt echt niet door een videoconsult. Dus wij noemen het digitaal als het kan, fysiek als het moet. De digitale deuren van de praktijk openen op 1 november voor patiënten uit Vlissingen en omgeving. De initiatiefnemers hopen op termijn uit te breiden en andere praktijken te ondersteunen. Ja, deze reportage was van Esme Weg, die staat hier nu naast mij. Ja, wat Esme, wat we allemaal willen weten, is dit dan de toekomst van de huisartsenzorg? Ja, meer digitaal sluit ik zeker niet uit. Zeker als je ook kijkt naar jongeren die natuurlijk al meer op hun telefoon zitten en ook misschien minder waarde hechten aan zo'n fysiek bezoek aan de huisarts. Ja, en ook zij hebben natuurlijk gewoon later een dokter nodig. Je moet het ook gewoon zien als een nieuwe manier van werken die ook huisartsen flexibeler maakt. Om bijvoorbeeld een paar uurtjes vanuit huis die digitale lijst met vragen weg te werken. Zeker ook geen overbodige luxe, die extra uurtjes. Het huisartsentekort speelt nog steeds. De daarbij behorende wachtlijsten in sommige gemeenten ook, waar je dan op een huisarts moet wachten. Ja, en dan blijft het boven water staan dat met digitale zorg de huisartsen denken meer patiënten te kunnen helpen. Want dat huisartsentekort, kijk je bijvoorbeeld naar gemeenten als Goes en Vlissingen, daar in totaal 300 mensen op een wachtlijst. Ja. Maar ja, je moet wel met een computer om kunnen gaan dus voor zo'n digitale praktijk. En dat kan niet iedereen. Nee, zeker. Iedereen die zijn weg niet zo goed online kan vinden, die blijft natuurlijk gewoon welkom bij zo'n klassieke praktijk. Het zou natuurlijk wel gewoon kunnen zijn dat patiënten die nu al bij een praktijk zijn ingeschreven zeggen, nou, ik wil wel naar die digitale praktijk overstappen. Dan heb je kans dat er sneller een plekje vrijkomt. Bijvoorbeeld in Goes en Vlissingen, mocht daar die wachtlijsten, die zijn daar, dat die mensen overstappen. Dat jij dus, als je niet digitaal wilt, weer sneller in zo'n klassieke praktijk terechtkomt. Maar wat denk je, is dit de eerste van vele in Zeeland? Ja, nou ja, in ieder geval de start in ieder geval voor Zeeland. Her en der in het land zie je echt al wel wat initiatieven. Een digitale praktijk in Brabant bijvoorbeeld, maar ook praktijken die gewoon al bestaand zijn, maar wel wat meer online werken. Dus door online een afspraak bijvoorbeeld daar te kunnen maken. Verreweg de meeste werken nog op de klassieke manier. Even bellen naar de dokter en vervolgens daar echt langs gaan. De huisartsen die ik gesproken heb, die in Vlissingen dit initiatief zijn gestart, denken als ze wat verder zijn in de ontwikkeling, ook op deze manier wel de bestaande praktijken digitaal verder te kunnen ondersteunen. Waardoor ook zij dus weer uiteindelijk meer patiënten kunnen helpen. Esme Weg, dankjewel. De komeet van Ellemeet krijgt een monument. En die komt te staan in de buurt van de akker waar de meteoriet 100 jaar geleden, 25 augustus 1925, insloeg. Het idee komt van de Sterrenwacht in Middelburg die het monument ook wil plaatsen. Volgende week wordt er dan een ontwerp gepresenteerd tijdens een speciale herdenkingsavond.
De komeet is de enige meteoriet waarvan bekend is dat hij in Zeeland is gevallen. De meeste middelbare scholieren zijn te jong om morgen mee te mogen stemmen bij de Tweede Kamerverkiezingen. Maar ze zijn er wel degelijk mee bezig. Zo zijn er speciale lessen op sommige scholen en ook zijn er scholierenverkiezingen. Zoals op Nealenia in Middelburg. 1000 leerlingen op Nealenia brachten hun stem uit. Ik heb op D66 gestemd. GroenLinks, PvdA. D66. Maar waarom kiezen ze voor deze partijen? Mijn ouders stemmen er altijd op en ik weet dat ze goed voor het milieu en voor de samenwerking zijn. En daar ben ik ook heel erg voor. Ja, mijn standpunten sluiten eigenlijk het meest aan bij die partij. En je hebt elke partij wel iets waar je niet mee eens bent, maar daar sluit ik wel het meest op aan. Wat vind je van deze schoolverkiezingen? Ja, ik vind het heel goed dat ze dit doen, want dan leren leerlingen eerder meedenken over de politiek. En ja, dat is beter voor de toekomst, denk ik. Ook omdat het nu tegenwoordig ook bijvoorbeeld heel veel over klimaatverandering en dat soort dingen gaat. En dat is zeg maar voor de toekomst heel belangrijk. En ik ben ook onderdeel van die toekomst. Bij ons is D66 de absolute winnaar met 243 stemmen. Die hebben bijna een kwart van alle stemmen gehaald op de Breeweg. De partij wordt gevolgd door het CDA en GroenLinks PvdA. Docent Eva Volkerts ziet een verschuiving in het stemgedrag ten opzichte van de vorige keer. Toen hebben maar zo'n 880 leerlingen gestemd, ook veel is. Maar toen was VVD even groot als GroenLinks Partij van de Arbeid en was nummer 3 D66. Hadden we op 4 Forum en op 5 PVV. Dus we zien een verschuiving. Waarom vindt u het belangrijk dat de leerlingen ook dit meekrijgen? Omdat leerlingen een belangrijk onderdeel zijn van de samenleving. Vooral oudere mensen stemmen en de toekomst gaat over hen. En zij moeten invloed uitoefenen op hun toekomst. En dat moeten ze zo vroeg mogelijk doen, vind ik. Maar morgen mogen deze leerlingen nog niet echt stemmen. Maar bij een volgende verkiezing weten ze in ieder geval hoe het werkt. Met een mbo-opleiding niveau 4 en daarna 1 jaar hbo... toch al de opleiding tot loods mogen gaan volgen. Dat kan sinds dit jaar. Het was altijd zo dat je een volledige 4-jarige hbo-opleiding aan de zeevaartschool moest doen voordat je kon worden toegelaten tot die opleiding tot loods. Maar er is dus nu ook een verkort traject. De hoop is dat veel mbo'ers dat ook gaan doen om te voorkomen dat er een tekort aan loodsen ontstaat. Het zit bij ons in de familie. Mijn vader is ook loods geweest. Dus van kleins af aan eigenlijk al ben ik wel geïnteresseerd in dit beroep, ja. Westkapelaar Chris Roelsen hoefde niet lang na te denken toen hij de mogelijkheid kreeg om te starten met een pre-master om loods te worden. Ik vind het heel leuk. Het is uitdagend. Er gaat wel veel tijd in zitten, maar tot nu toe bevalt het prima eigenlijk. We zien toch een teruglopend aantal kandidaten op onze hbo-lijst. Er zit heel veel potentie in bij de mbo-groep zeevarenden met hbo-werker denkniveau. Dus we hebben die pre-master daarvoor opgezet eigenlijk. Momenteel volgen 10 aspirant-loodsen de vooropleiding. 3 daarvan zullen in Zeeland aan de slag gaan. En er is nog meer belangstelling. We hebben toch al een grote kandidatenlijst mbo'ers die graag de pre-master willen gaan volgen om later loods te gaan worden. Ja. Een goede stap dus om het toekomstige loodstekort op te lossen. Ja, de pre-master is eigenlijk specifiek gemaakt om aan je hbo-werkdenkniveau te werken. Dus zodat je eigenlijk je hbo-papieren hebt in een jaar tijd, maar echt specifiek om loods te worden. Dus in september starten ze, in juli eindigen ze en een half jaar daarna kunnen ze in onze loodsopleiding instromen. Maar er blijven toch wel zorgen over het aantal studenten dat een varend beroep kiest. In de korte toekomst denk ik dat het ons wel gaat helpen. Maar op de lange termijn zal de instroom vanaf beneden op de zeevaartscholen wordt ook elk jaar minder. Dus het zal uiteindelijk een pleister op de wonden zijn. We moeten vanaf onderaan gewoon meer zeevarenden eigenlijk opleiden die uiteindelijk bij ons terecht kunnen komen. Voor Chris is de keuze in ieder geval duidelijk. Hij is nu 5 weken weg en daarna 5 weken thuis. Dat verandert als hij in Zeeland loods wordt. Ik vind het gewoon een prachtig gebied. En hier varen, dat is gewoon in mijn achtertuin. En dat lijkt me geweldig dat ik dat zou kunnen doen. En zijn vader, oud-loods, staat volledig achter zijn keuze. Ja, die vindt het geweldig natuurlijk. Die zal trots wezen als ik dit eenmaal voor elkaar krijg. Ja. En tijdschrift Quote die heeft weer de jaarlijkse lijst met de 500 rijkste Nederlanders gepubliceerd. En daar staat ook een aantal Zeeuwen op. Zoals Henk van Koeveringen, de oprichter van de Roompot Vakantieparken.
Zijn vermogen is volgens Quote 200 miljoen euro. Maar daar draait hij zelf een beetje omheen. Je haalt die lijstjes eigenlijk, maar je kunt het niet voorkomen. De bronnen zijn openbaar, mensen snuffelen daarin en er komt dan iets uit wat mogelijkerwijs de waarheid zou kunnen zijn. Ik sta ook al jaren in dat lijstje en je wordt er niet rijker of armer van. Het stelt eigenlijk niks voor. Het is eigenlijk meer een soort verkooptruc van een uitgever en daarmee probeert hij de wereld wat op te vrolijken, denk ik. Het afgelopen jaar heeft Van Koeveringen veel voor zijn kiezen gekregen. Hij kampte met ernstige gezondheidsproblemen. Vorig jaar in oktober, zoals dat dan heet, Guillain-Barré. Dat is een ziekte waar ik nog nooit van mijn leven van gehoord had. Maar het betekent wel dat je 2 maanden volkomen verlamd in bed ligt. En als je geluk hebt, dan komt dat goed. En als je pech hebt, niet. En ik heb geluk gehad. Het is goed gekomen. Dat stelt meer voor dan de Quote 500, kan ik je zeggen. Van Koeveringen is niet de rijkste Zeeuw. Dat is aardappelkoning Kees Meijer met een vermogen van 975 miljoen euro. De dag begon bewolkt met wat regen en ook met een krachtige westelijke wind. Maar in de loop van de middag werd het droog en kon de zon zich nog een beetje laten zien. En het werd daardoor vanmiddag 14 graden. Morgen start bewolkt, want in de loop van de dag zullen er ook nog wel wat regenbuien te zien zijn. De dagen daarna knapt het best behoorlijk op. De wind neemt iets af en donderdag en vrijdag worden eigenlijk best nog wel vrij zonnig. En voor al die mensen die nog niet weten op wie ze morgen moeten gaan stemmen, ga dan naar onze site en klik daar op de kieskompas. Via stellingen, ook een aantal over Zeeland, komt u dan uit bij de partij die het dichtste bij u ligt. Morgen dus een belangrijke dag. Het verloop van de verkiezingen in Zeeland is de hele dag bij ons te volgen op radio, tv, internet, onze social media kanalen. Dus heel graag tot morgen.